Ik ben momenteel onderweg. Ik ga ergens naartoe. Ik ga iemand een verrassingsbezoek brengen. Voor mij is de verdere puzzel maanden geleden al gevallen. Ik heb de politie, vind ik, echt een eerlijke kans gegeven dit te stoppen. Het gaat mij allemaal veel te traag. Maar nou ben ik op iets anders, door iemand op iets anders geattendeerd. Waarvan ik heb gezegd, oké, ik stap de auto en ik ga erheen. Ik ga die persoon een verrassingsbezoek geven. Zodra ik er ben, kom ik online. Ik weet niet precies hoe laat dat zal zijn. Ik ben onderweg, ik zit in de auto. Net even benzine getankt, moest ook gebeuren. Ik heb al die tijd al, heel dividerre gezeik is begonnen rondom Connie en Cloud. Die hebben met hun volle verstand Cheyenne vergokt. Ja? Daarvanuit is hoop gebeurd, is uiteindelijk Connie bij Albertus tijdelijk ondergedoken. En er waren een aantal mensen die dat wisten. Ik wist ervan. En Marcel Vriesema, die wisten ervan. Ik ben destijds zo dom geweest hem dat in vertrouwen toe te geven. Marcel kent dat hele park op zijn duimpje. Nog geen 12 uur later was Connie gearresteerd. Hij zit vanaf dat moment constant al... Ja, Marijke, die heb Connie verraden. Nee, lamlul, en dat weten we alle twee, psychopaat. Want je draait constant alles om. Wat je bij je eerste ex-vrouw hebt gedaan. Wat je bij je tweede ex-vrouw hebt gedaan. Wat je rondom Connie hebt geflikt. Wat je nu met Fidère aan het doen bent. Want ik weet heel goed dat jij bij de tuig hoort. En ik heb toen destijds al gezegd, ik weet heel goed wie erbij horen. Maar ik heb heel veel meer bewijs. Ik weet dat Chris zometeen met een lijf komt. En vind ik echt heel goed dat hij het doet, maar ik ga er niet op zitten wachten. Ik ben hier zo klaar mee. Dus ik ga het zelf eens een rondje rijden. Ik ga niet zitten wachten op Chris' live uitzending. Ik vertrouw Chris blind dat hij weet wat hij doet. Ik weet dat hij hele mooie uitzendingen kan maken. Dat is op pagina de haan van hem. En dan meestal ergens tussen 8 en 9 komt hij vanzelf een keer live. Ik krijg altijd van die meldingjes in mijn beeldscherm. Ik weet niet hoe jullie dat hebben. Maar ik zou zeggen, volg mijn pagina. Want ik ga het vanavond, ga ik eens even wat ophelderen. En als het een heel klein beetje mee zit in tijd, ga ik vanavond ook nog door naar een ander persoon. Ja? Want heel dat netwerkje is niet onschuldig. Maar jullie luisteren al maanden niet. Ja? Toevallig, gele hesjes, demonstranten. Ik heb het allemaal vanaf het begin af aan onder mijn ogen gezien gebeuren. Ja? Ben er klaar mee? Ik heb dit op een nette manier willen oplossen. Maar als dit op een heel niet nette manier moet opgelost worden, ben ik daar ook niet vies van, hoor. Ik heb mijn beste intentie laten zien. En ik kan jullie zeggen, Fidère is voortgekomen uit dat Connie en Cloud verhaal. En zij met de volle verstand Cheyenne vergokt. Ze wist, als ze met Cloud door zou blijven gaan, dan zou Cheyenne uit huis geplaatst worden. Cloud was gediagnosticeerd narcist. Was bekend dat hij het kind terroriseerde, dat hij niet goed was voor het kind. Connie heeft 1001 waarschuwingen gekregen. Ja? Jeugdzorg was daar niet zomaar. Ja? Ik weet de waarheid over Cheyenne als geen ander. Weet dat Cheyenne heel lang op Gouda heb gewoond. Met heel veel buurmeisjes van ons heb gespeeld in het wijkje. Dat ze op Gouda op school heb gezeten. Dat ze met een nichtje van mij in de klas heb gezeten. Ja. En dat Cheyenne ook gewoon oude vriendinnetjes van school aanklik. Mijn nichtje toevallig. Ja. Daar is het ellende mee begonnen. Maar ze hebben zelf dat kind vergokt. Want ze wisten als ze doorgingen, dan zou Cheyenne uit huis gehaald worden. Dat wisten ze. Ze hebben zoveel kansen gehad. En daar is alles al mee begonnen. Jullie hebben mij maandenlang kapot gerapporteerd. Ja? Ben er klaar mee. Ik ben er zo klaar mee. Ja? Hanni de Sendre. Je hebt e-mailtjes gehad. Je zit ernaast. Tinus Koops en Marion. Zeg het eens. Je zit ernaast. Ja?
Jullie zijn allemaal te dom om te schijten. Jullie hebben mailtjes gevolgd die hadden jullie nooit moeten volgen. En ik heb altijd gezegd, de waarheid komt aan het licht. Ik heb het op een eerlijke manier willen doen. En we gaan het nu, gaan we het op een milde manier doen. Ik zal niet gelijk zijn kop achterstevoren rammen. Maar als ik een tweede keer naar die persoon moet, omdat hij niet luistert, kan het heel vervelend worden. Ik ben er klaar mee. Tot straks. Volg mijn pagina. Ik ga straks opnieuw live als ik daar ter plaatse ben. Dan zullen jullie een van de echte daders ontmoeten. En desnoods ga ik andere bewijsmaterialen bekendmaken. Succes. Lekker janken bij de politie. I don't give a fuck. Toedels. Tot zometeen.